Wat spraken jullie vroeger thuis? Ik spreek zomaar nog een heel klein beetje Zeeuws en dat komt eigenlijk omdat ik er gewoon niet mee ben opgevoed. Dat is helemaal niet zo heel gek, want 27% van de Zeeuwen wordt opgevoed met dialect. Maar deze mensen waar ik nu naartoe ga, die willen die taal nog wel in stand houden. Wat een herrie! Het is wel Zeeuws. Ging het goed? Ging lekker toch? Ja, ik vond het knap. Nou, ben je niet helemaal buiten adem? Van wat? Ja, van het spelen. Jullie gingen helemaal... Nee, joh, dat is zomaar een beetje... Ja. Zomaar een beetje pingelen. Ja, een beetje, ja. Dat is nog niks. Beerwolf, ja. Jullie naam van de band, hoe komen jullie daarbij? Ja, ik zat zomaar eens een beetje een slechte film te kijken over Weerwolf en ik was bier aan het drinken en die combinatie kwam bij elkaar en ja, klonk gewoon tof, toch? Hoe ben jij er dan op gekomen dat je dacht, ik ga een beetje beginnen en ik ga in het Zeeuws zingen? Ja, ik ben opgegroeid met Surrender en ja, dat vond ik altijd fantastisch. Dus ja, dat je van het een komt het andere. Ja, je bent iets te schrijven en vroeger begon ik in het Engels, maar ja, in het Zeeuws ging het toch veel makkelijker. Dus ja, daar heide maar met mijn deuren. En hoe reageren mensen er dan op? Want ik moest wel even goed luisteren hoor, om het echt Zeeuws te horen. Meestal als mensen komen kijken kunnen ze niet verstaan. We hebben pas opgetreden bij Breda ook en ons meest gehoorde antwoord was... Ja, we vonden die muziek echt fantastisch, we konden alleen geen kut van verstaan. Maar ja, weet je, als je het gewoon goed vindt, dan zoek je het maar een keer op en dan kom je vanzelf op de tekst, hè. Praat jij ook altijd in dialect of heb je soms dat je ook gewoon echt ABN praat? Ik praat Zeeuws met mijn dochter, maar mijn dochter praat Nederlands terug tegen me in. En, dus dan zie je het al veranderen? Natuurlijk zie je het veranderen, maar ja, wat moet ik dan doen? Ik kan het toch niet tegen haar zeggen, je moet nu Zeeuws praten. Ja, mijn dochter is net als mij, die doet gewoon weer over zijn zinnenheid en die gaat echt geen Zeeuws praten tegen mij als ze tegen zinnenheid. Dus zo werkt het gewoon. Ja, en ja, daar heb ik ze ook niet in veranderen. Daar heb ik ook niet zeggen tegen haar, je moet het nu doen. De mannen van Beerwolf hebben helemaal geen moeite met dat dialect. Maar hier in het Molenwaterpark in Middelburg, waar mensen vooral komen om bij te praten, daar hoor je dat Zeeuws eigenlijk helemaal niet zo terug. Veronique, hoe komt het nou dat steeds minder Zeeuwen nog dialect spreken? Ja, dat komt vooral omdat de kinderen niet meer in dialect opgevoed worden. Ouders geven het niet meer door aan hun kinderen. En daar zijn allerlei redenen voor. Ten eerste zijn wij veel mobieler geworden de laatste 50, 100 jaar. 100 jaar geleden bleef je in je eigen dorp en trouwde je hoogstens met iemand van het dorp ernaast. Nu vind je een vriend in Zweden of in Limburg. Dus je hebt verschillende situaties. Je kan geen Zeeuws spreken met een Limburger. En dan nog je kinderen in het Zeeuws opvoeden. Dus die gemengde huwelijken eigenlijk zorgen ervoor dat we onze eigen taal van dichtbij niet meer doorgeven. Dus we moeten eigenlijk wel gewoon echt Nederlands kunnen spreken en niet alleen op dialect. Dat klopt. Hè. Zeker in onze huidige maatschappij moeten we standaard Nederlands kennen. We hebben dat nodig voor allerlei communicatie, we hebben het nodig op het werk. En in vele gevallen is de communicatietaal eigenlijk ook al Engels geworden. Dus dat dialect wordt steeds minder belangrijk als communicatiemiddel. Maar het is natuurlijk een stukje van onszelf. Dus dialect is van dichtbij, van thuis. Je ouders of je grootouders spraken het. Dus je hebt er een andere band mee dan met het algemeen Nederlands of met een vreemde taal. Dus er zit een beetje nostalgie ook in. En dat is waarom we het eigenlijk spijtig vinden dat het aan het verdwijnen is. Hoewel we er dus eigenlijk zelf heel veel schuld aan hebben. Helpt dat spreken van dialect, helpt dat dan ook bij het leren van een nieuwe taal? Dat wordt beweerd en daar is ook wetenschappelijk onderzoek naar gedaan. Omdat je dus van kleins af leert om twee talen uit elkaar te houden. Dus daarom wordt ook gezegd van wellicht leer je op die manier ook gemakkelijker een andere taal.
Antonio, Ja. hoe vind jij het om in deze band te spelen? Ja, ik vind het leuk. Het is altijd plezier. Met de jongens een beetje klooien. Ja, het is gewoon mooi. Kan jij dat Zeeuws ook een beetje meezingen? Want jij bent tweetalig opgevoed. Portugees, Nederlands. Ja, klopt. En kan ik dan zeggen drietalig, ook Zeeuws erbij? In principe ook Zeeuws erbij, want ik kom natuurlijk van Oostkapelle. Heel mijn leven, ja, eigenlijk gewoon tot een jaar of 20. En heel veel mensen spreken eigenlijk nog Zeeuws. Ik hoop zelf dat het niet verdwijnt, maar ik vrees er aan de ene kant wel voor, want de nieuwe generatie heeft eigenlijk niks met de taal. Die hoor je geen Zeeuws meer praten, Nee, wil je want toen ik zeggen? van de basisschool, waar het nog wel gesproken werd, naar de middelbare ging, was het compleet verdwenen. En dat is wel heel gek voor jou, omdat jij wel Zeeuws spreekt, toch? Ja. In principe wel, ja, spreken. Ik versta het allemaal. Echt spreken, dan vind ik het zo nep. Dan vind ik het eigenlijk respectloos als ik, zal maar zeggen, een verbastering ervan zou doen. Dat zou ik echt heel lullig vinden overkomen. Net zoals, ja. Een soort faker ben je eigenlijk. Ja, in principe wel. In principe wel, want ik zing wel de Zeg Zeeuwse eens wat taal. in het Zeeuws. Doe eens even. Partij van de GD. Maar dat klinkt toch Kom je aardig? Murg ook? Ja, dat is Beverlands. Dat is Beverland, ja. Van Degen is Beverlands. Ja. En Van Degen is Walgers. Dus je hebt Walgers, je hebt Beverlands en dan nog ABN en Portugees. En het gaat gewoon door elkaar bij jou. Het maakt Ja. ook niet meer uit. Ja, ik spreek best wel een aantal talen wat dat betreft, dus dat gaat gewoon door elkaar. En in principe, ja, het is niks bijzonders, het is leuk. Is wat Bierwolf nou doet, is dat een manier om dat dialect levend te houden, denk jij? Zeker, zeker. We zullen er het dialect niet mee redden, maar het is wel een goede manier om mensen die het bijvoorbeeld helemaal niet meer kennen of die niet van hier zijn, om ze ermee in contact te brengen. En ja, een aantal dingen blijven op die manier wel bewaard. Mensen horen het dialect in een nieuwe setting weliswaar, namelijk jonge gasten die graag muziek maken en die niet te beroerd zijn om hun dialect te gebruiken. Dus het is zeker een manier om er aandacht aan te besteden, om het niet helemaal verloren te laten gaan. Wat zouden wij nou moeten doen om dat dan toch nog vast te houden? Ja, dan eigenlijk zouden we onze kinderen in het dialect moeten opvoeden. Toch wel? Ja, dat is de enige manier om het over te leveren, zodat zij het zelf aan hun kinderen kunnen leren. En dat gaat automatisch natuurlijk als je erin opgegroeid bent. Als je het moet leren, wordt het al wat moeilijker. Zijn we dan nou eigenlijk echt aan het einde gekomen van het Zeeuwse dialecttijdperk? Nog niet, maar het komt er wel aan. We zullen het zelf niet meer meemaken. Maar ik zou zeggen, blijf het Zeeuws zeker gebruiken. Vooral bij het zingen en vertellen. Dat is echt wel belangrijk. Dus gewoon vooral blijven zingen in het Zeeuws. Vooral blijven zingen in het Zeeuws. Mijn conclusie, veel bier drinken, lekker meezingen en dan komt het wel goed. Proost!